Nou, hier ben ik in appartement nummer 148. Ja, wat direct opvalt is dat hier gewoon een vloer in ligt. Een laminaatvloer. Ook hier een mooie ruime kamer. En hier niet de bomen voor je huis. Ik ben hier op de 8e verdieping. Dus weer een mooi uitzicht, zoals het een beetje in Bulgaard was. De weg is ook iets verder weg. Mooie ruime kamer met nog een hele leuke grote zijkamer. Met een deur naar het balkon. Het ziet er netjes uit. Wanden even een likje verven, dan is het eigenlijk klaar. Keuken. Nou, een beetje hetzelfde laken en pak. Kijken. Slaapkamer aan de achterkant. Keurig. Douche. Met cv-ketel. En toilet. Netjes. En hier hebben we nog een ruime kamer. Met ook hier deur naar het balkon. Ruim balkon. Een doorloopje voor de huiskamer langs. En hier is het nog breder. Maar goed, wel weer het verkeer. Het zit wel langs de weg.